Ministro de Defensa holandês Tahania prudente para visitar a isla do Reino do Caribe para, entre outros, observar a área não caminha por melhorar. Además de papel o governo e membro do gabinete holandês a fazer uma visita inevitável na caserna de marinheiros. Esta señala a importância de base aqui. Además, o ministro não papia arriba Kustwacht e Desenvolvimento Econômico e reconhecimento para o apoio que os 2 anos governador aduna na defesa. Na caserna de marinheiros, estava testigo de simulacro e aqui ela dona uma impressão de sua visita. Gesprekken met bijvoorbeeld de heer Eeman en de minister van Justitie en de minister van Financiën vond ik van belang. En ik ben ook bij de gouverneur geweest die ik een onderscheiding heb gegeven voor zijn niet aflatende steun aan Defensie en het personeel hier. Defensie moet hier zeker blijven en zal hier ook blijven. Dus de marinierskazerne acht ik van groot belang voor het Koninkrijk. En ook, zoals we dat vandaag zien, de oefeningen die er worden gehouden. Of het nu gaat om drugsvangsten, of het nu gaat om disaster relief, of het nu gaat om noem het maar op. De ondersteuning die Defensie kan bieden, op verzoek van de autoriteiten, is van groot belang. Maar ook over het reilen en zeilen van de economie al hier. Net zo goed als wij in Nederland de nodige tegenslagen hebben gehad, is ook hier de crisis voelbaar geweest. We zijn nu allemaal een beetje onze way out aan het vinden van weg van de crisis. En dat deel je dan ook met elkaar. Kijk, we zijn allemaal landen van het Koninkrijk en we hebben elkaar binnen dat Koninkrijk keihard nodig. We hebben ook een gezamenlijke verantwoordelijkheid ten aanzien van de grenzen. Als het gaat om rechtshandhaving, daarover hebben wij vanochtend gesproken. En ik denk dat het goed is als we dat ook blijven doen. Als minister van Defensie heb ik niet alleen maar defensiemedewerkers en militairen, maar ook burgers in Nederland, maar ook hier. En dus zorg ik ervoor dat ik ook overal aanwezig ben.